ocurrió uma fala. No pagamento hizo espacio de armazenamento a cabuza. So, show as informações de pagamento para restaurar seu plano do Google One Vo, Rotero Quadriel, Otero Quadriel _NL, TXT, en arrivert in Baren de Nude, opa de Kramafdeling van het Ziekenhuis. Maar wat haar echt verschurt zijn niet alleen de wien die als messen door haar heen snijden. Het is de zekerheid dat haar hele leven op het punt staat in te storten, voor de ogen van de enige man die ze had, het zworen nooit meer te zien. De pijn komt in golven, zo intens dat zich aan de beugels van de brancard moet vastklampen om niet te schreeuwen. Elke wie is een redde herinnering dat geen ontsnappen meer aan is. Haar lichaam trilt wanneer de automatische deuren van de kramafdeling zich met een mechanisch gefluister openen, gangen onhullend die reiken naar ontsmettingsmiddel en verloren hoop. De telbijzen flikkeren boven haar hoofd als stervende sterren, en Anne sluit haar ogen, probeert kracht te verzamelen voor wat komen had. Ze had alles minutieus gepland, een ander ziekenhuis, een andere arts, alles behalve hier, waar David werkt, maar het lot, met zijn scherpe ironie, had tegen haar samengespannen. Het privéziekenhuis waar ze wilde bevallen, was 2 uur eerder afgebrand, waardoor ze genoodzaakt was het dichtstbijzijnde ziekenhuis met een NICU te zoeken. Anne wist dat ze het risico liep hem tegen te komen, maar gokte erop dat hij op een zondagmorgen niet zou werken. Ze had zich gruwelijk vergist, wanneer de deur van de voorbereidingskamer open had en Anne die bruine ogen ziet, die ze ooit beter kende dan haar eigen, leek de wereld in te storten. David staat in de deuropening, zijn witte jas contrasteert met de plotselinge bleekheid van zijn gezicht. 3 eeuwige seconden lang staren ze elkaar aan. Zij hijgend op de brancard, hij verstijft met zijn notitieblok in zijn handen. Anne voelt alsof een onzichtbare faust haar borstkas samendrukt. Daar staat de man van wie ze hield met elke vezel van haar wezen, met wie ze 5 jaar lang dromen had gebouwd, die haar had bedrogen met een collega toen Anne hem het hardste nodig had. De man wiens kind ze 9 maanden lang in haar buik draagt, zonder dat hij zelfs maar van het bestaan van het kind afwist. Anne. David's stem is hees bijna onhoorbaar, zijn handen trillen onmerkbaar, terwijl hij het notitieblok vasthoudt. Ze kijkt wegbijtend op haar onderlip, hard genoeg om de smaak van bloed te voelen. Ik heb een andere arts nodig, weet ze te fluisteren tussen 2 wieën door. Anne, je bent ver in de bevalling. Er is geen tijd voor overplaatsing. David komt dichterbij, professionaliteit worstelend met de storm van emoties in zijn ogen. Ik zal voor je zorgen, voor jullie. Het woord jullie kalmt door de lucht als een tijdbom. Anne balt haar vuisten, haar nagels graven zich in haar handpalmen. Hoe durft hij zichzelf in die vergelijking te betrekken? Hoe durft hij te doen alsof hij deel uitmaakt van dit verhaal? Een verpleegster komt haastig binnen, apparatuur dragend. Dokter de Vries, de hartslag is onregelmatig. We moeten het proces versnellen. Anne ziet hoe David transformeert. In seconden maakt de man die ze kende plaats voor de ervaren arts die elke dag levens redt. Zijn handen bewegen met chirurgische precisie, terwijl hij de monitoren controleert. Zijn stem krijgt het gezag van iemand die honderden bevallingen heeft geleid. Maar Anne merkt iets anders in zijn bewegingen. Een spanning die verder gaat dan professionaliteit. Alsof elke onregelmatige hartslag van haar kind een dolkstoot in zijn eigen borst is. Terwijl David de onderzoeken controleert, sluit Anne haar ogen en laat ze zichzelf teruggaan in de tijd. Bijna 2 jaar geleden ontdekte ze dat ze zwanger was, op dezelfde dag dat ze David uit een hotel zag komen. Met dokter Iris Jansen, een anesthesiste 10 jaar jonger. Het beeld brandt nog steeds in haar netvlies. Ze lopen hand in hand. David glimlacht op een manier die ze al maanden niet meer had gezien. Iris draagt een jurk die Anne herkent, identiek aan een die Anne zelf had gekocht,
maar nooit de moed had gehad om te dragen. Die verschrikkelijke avond, toen David thuis kwam en deed alsof hij van een spoedoperatie kwam, zei Anne niets over de zwangerschap. Ze stopte de positieve test in de lade van het nachtkastje en wachtte. Ze wachtte 3 dagen, observeerde hem, terwijl hij loog over onbestaande afspraken, niet bestaande diensten verzon, glimlachte naar zijn telefoon, wanneer hij dacht dat ze niet keek. Op de 4e dag had Anne haar koffers gepakt en alleen een briefje achtergelaten. Ik weet van Iris, zoek me niet op. David probeerde de volgende dagen honderden keren te bellen. Hij stuurde bloemen, brieven, kwam zelfs naar het appartement dat ze had gehuurd, smeekte om een kans om uit te leggen. Maar Anne was vastbesloten een nieuw leven op te bouwen, voor haar en het kind dat in haar buik groeide. Ze verhuisde van stad, van baan, van alles. Ze bouwde een fort rond haar hart en zwoer dat David haar nooit meer zou kwetsen. Maar nu liggend op die brancard, hem zien zorgen voor haar en haar kind met dezelfde tederheid die haar ooit had verliefd gemaakt, voelt Anne de muren die ze had gebouwd beginnen af te brokkelen. Anne, ik moet wat vragen stellen over je zwangerschapscontroles, zegt David, naderend met het notitieblok. Zijn stem is professioneel, maar Anne hoort de onderliggende spanning. De onderzoeken die je hebt meegebracht zijn incomplete, en er zijn een paar belangrijke haten in de medische geschiedenis. Anne kijkt hem voor het eerst recht aan sinds hij de kamer binnenkwam. Stel de noodzakelijke vragen voor de bevalling. Niets meer dan dat. David knikt, maar Anne ziet zijn handen bijna onmerkbaar trillen, terwijl hij schrijft. Wanneer was je laatste echo? 2 weken geleden. Heeft de vader van het kind een voorgeschiedenis van genetische ziekten? De vraag hangt in de lucht als een vonnis. Anne voelt haar bloed koken. Hoe durft hij te vragen naar de vader, terwijl hij gewoon daar staat? Dat weet ik niet, likt ze, haar stem scherp als glas. David stopte met schrijven. Anne zag precies op welk moment het kwartje viel. De 9 maanden zwangerschap. Het feit dat ze bijna 2 jaar verdwenen was. De weigering om informatie over de vader te geven. Haar ogen werden even wijder, maar voordat ze iets kon zeggen, stormde een verpleegkundige de kamer binnen. Dokter, de baby verkeert in ernstig voetaallijden. We moeten nu een keizersnede uitvoeren. Anne's wereld stortte in. Voetaallijden. De woorden echoeden in haar hoofd als doodslijden. Haar zoon, David's zoon, was in gevaar, en ze kon niets anders doen dan vertrouwen op de man die haar leven had verwoest. David aarzelde geen seconde. Bereid de operatiekamer voor. Anesthesist, volledig team, nu. Hij keek Anne aan, en op dat moment zag ze door de professionele façade heen. Ze zag de oprechte angst in zijn ogen. Anne, ik zal alles doen wat in mijn macht ligt. Beloofd. Terwijl ze naar de operatiekamer werd gebracht, voelde Anne tranen over haar wangen stromen. Het waren niet alleen tranen van angst om haar zoon, maar ook van een diepe pijn die ze dacht voor altijd te hebben begraven. Daar was David, die beloofde weer voor haar te zorgen, zoals hij zo vaak in het verleden had gedaan. Maar deze keer stonden de inzetten oneindig hoger. De operatiekamer was verlicht door een koud, wit licht, dat alles onwerkelijk deed lijken. Anne hoorde haar eigen ademhaling, versterkt door het zuurstofmasker. Het constante piepen van de hartmonitoren. Het geconcentreerde gefluister van het medische team, dat zich voorbereidde. David stond naast haar, de laatste details controlerend voor de ingreep. Anne, fluisterde hij, zich naar haar toe buigend, zodat alleen zij hem kon horen. Ik moet weten, deze baby. Hij is van jou, onderbrak ze hem, haar stem gedempt door het masker. Michael is jouw zoon. De naam sloeg in als een bom bij David. Michael, de naam die ze samen jaren geleden hadden gekozen, toen ze nog geloofden dat ze een gezin zouden stichten. Anne zag precies op welk moment de realiteit hem overviel. Zijn ogen vulden zich met tranen die hij probeerde te onderdrukken, maar één rolde onder zijn chirurgische masker vandaan.
Waarom heb je het mij niet verteld? Zijn stem klonk geknepen. Anne sloot haar ogen, omdat jij voor haar koos. Er was geen tijd meer voor iets anders. De anesthesist gaf de medicatie, en Anne voelde een zware slaperigheid haar lichaam overnemen. Maar voordat ze volledig het bewustzijn verloor, zag ze David zich voorbereiden op de operatie. Zijn handen die ze zo goed kende, hielden het scalpel vast, met een felle vastberadenheid. Pas op hem, fluisterde ze voordat alles zwart werd. Anne ontwaakte geleidelijk, alsof ze uit diepe wateren oprees. Het eerste geluid dat ze hoorde was een zwak gehuil. Het gehuil van haar zoon. Ze probeerde te bewegen, maar haar lichaam was zwaar van de narcose. Een verpleegster merkte dat ze wakker was, en kwam naar haar toe met een warme glimlach. Alles is goed gegaan, Anne. Je hebt een prachtige zoon. Michael, kon ze fluisteren. Hij is kerngezond. Het was een moeilijke bevalling, maar dokter Jansen was uitzonderlijk. Ik heb nog nooit iemand zo toegewijd zien werken. Anne probeerde de woorden te verwerken. David had haar zoon gered, hun zoon. Door de was van de medicatie begonnen fragmentarische beelden van de bevalling terug te keren. Zijn handen werkten met millimeterprecisie. Zijn stem gaf de leiding aan het team. Het moment waarop Miguel eindelijk hard en duidelijk huilde. Waar is hij? Anne probeerde overeind te komen. Dokter Jansen is bij hem op de couveuse-afdeling. Hij is sinds de geboorte niet van zijn zijde geweken. Anne voelde haar borst samentrekken. David was bij Miguel. Na al die maanden van plannen om haar zoon alleen op te voeden, na al die woede en wrok, was hij daar. Hij zorgde voor de baby, die hij nog een paar uur geleden niet kende. Een uur later kwam David de kamer binnen met een klein pakketje. Anne hield haar adem in, toen ze haar zoon voor het eerst in de armen van zijn vader zag. Michiel was wakker. Zijn nieuwsgierige oogjes keken de wereld aan. David hield hem vast alsof hij van glas was, zijn bewegingen vol een tederheid, die Anne al jaren niet meer had gezien. Hij is perfect, fluisterde David, naderbij komend. 3 kilo 200 gram, 50 centimeter. Alle reflexen normaal, stabiele ademhaling. Zijn stem brak aan het einde. Anne, waarom heb je het mij niet verteld? Waarom ben je hier alleen doorheen gegaan? Anne keek naar David, die Miguel vasthield, en iets in haar brak definitief. Niet van pijn, maar zoals een dijk die eindelijk bezwijkt onder de druk van het water. Alle woede die ze had gekweekt, alle wrok die ze als brandstof had gebruikt om verder te gaan, leek onbeduidend in vergelijking met het beeld van David, die naar zijn zoon keek met een zo pure liefde, dat het pijn deed. Omdat toen ik ontdekte dat ik zwanger was, ik ook ontdekte dat jij vreemd ging, zei ze, haar stem steviger dan ze had verwacht. En ik kon me niet voorstellen een gezin te stichten met iemand die ik niet meer kon vertrouwen. David sloot zijn ogen en wiegde Miguel zachtjes. Was de grootste fout van mijn leven. Een fout die mij jou kostte, en bijna het kennen van mijn zoon. Het was niet alleen een fout, David. Het was een keuze, jij koos haar maandenlang. Je loog elke dag tegen mij. Hoe had ik over Miguel kunnen vertellen, als ik wist dat jij een leven met een ander opbouwde? Ik bouwde niets op met haar, zei David, eindelijk zijn ogen opheffend om Anne's ogen te ontmoeten. Ik vluchtte voor mezelf. Ik was bang. Bang voor wat? David aarzelde, alsof de woorden stenen in zijn keel waren. Bang om niet goed genoeg voor je te zijn. Bang dat je op een dag zou beseffen dat je iemand beters verdiende. Dus toen Iris me iets makkelijks aanbood, zonder verplichtingen, zonder kwetsbaarheid, nam ik het aan, want het was eenvoudiger dan mijn eigen angsten onder ogen te zien. Anne voelde tranen in haar ogen branden. Al die maanden had ze 1000 redenen bedacht voor Davids ontrouw. Nooit had ze gedacht dat het antwoord zo simpel en tegelijkertijd zo verwoestend menselijk kon zijn. Op dit moment wil ik iets belangrijks delen met je,
die deze geschiedenis volgt. Als je je emotioneel betrokken voelt bij Anne's en David's race. Als je elke hartslag voelt alsof het de jouwe is, dan begrijp je de kracht van een goed verteld verhaal. Daarom nodig ik je uit om je te abonneren op ons kanaal en het belletje voor meldingen aan te zetten. Hier verkennen we verhalen die de ziel raken, die ons onze eigen keuzes laten bevragen en ons inspireren om beter te worden. Elk verhaal dat we delen is een kans tot reflectie, groei en menselijke verbinding. Mis de kans niet om deel uit te maken van deze community die gelooft in de transformerende kracht van woorden. Abonneer je nu en ga met ons mee op deze race van emotionele ontdekking. Terug naar ons verhaal. David ging naast het bed zitten, nog steeds Miguel vasthoudend. Anne, ik weet dat ik geen recht heb om dit te vragen, na alles wat ik heb gedaan. Maar mag ik hem nog even vasthouden? Anne keek naar de twee vader en zoon. En zag iets dat haar verraste. David probeerde zich niet te vergoelijken of iets te bewijzen. Hij was gewoon aanwezig, volledig opgeslokt door de ervaring om zijn zoon te leren kennen. Er zat geen berekening in zijn bewegingen, geen poging tot manipulatie. Gewoon een man die ontdekte dat hij vader was en probeerde de omvang van dat moment te bevatten. Je mag blijven, zei ze zachtjes. Ze bleven lang zwijgend zitten. Anne keek toe hoe David zachtjes tegen Miguel praatte, hem vertelde over het ziekenhuis, over de andere baby's op de kraamafdeling, over hoe dapper hij tijdens de bevalling was geweest. Het was surrealistisch om de man die ze zo lang had gehad, liefkozende woorden te horen, fluisteren tegen de zoon, die ze in haar hart alleen had grootgebracht. Langzaam begon Anne zich te herinneren wie David was geweest, voordat alles tussen hen instortte. Hij was altijd al lief geweest voor kinderen. Tijdens hun huwelijk stopten ze vaak op straat zodat hij met baby's in kinderwagens kon spelen. En Anne grapte altijd dat hij een fantastische vader zou zijn. Toen ze hem daar zag, besefte ze dat ze die essentie niet kwijt was geraakt. Ze had hem alleen begraven onder lagen van angst en onzekerheid. Anne, zei David uiteindelijk, zonder zijn ogen van Miguel af te halen. Ik weet dat ik niet kan terugdraaien wat ik heb gedaan. Ik weet dat ik je vertrouwen heb, beschaamd op een manier die misschien nooit te herstellen is. Maar ik wil dat je weet dat ik met Iris heb afgebroken, de dag nadat je vertrok. Ik heb die 2 jaar besteed aan het proberen je te vinden. Aan het proberen te begrijpen hoe ik in staat was geweest om het enige wat echt belangrijk was in mijn leven te vernietigen. Waarom stopte je met zoeken na de eerste paar maanden? Omdat ik besefte dat je gelijk had om weg te lopen. Ik besefte dat het misschien beter voor je was om ver van me vandaan te zijn. Hij keek haar voor het eerst aan sinds hij begonnen was te praten. Maar ik ben nooit gestopt met van je houden. Nooit een dag. Anne voelde haar hart sneller kloppen. Een deel van haar wilde geloven, wilde zich in zijn armen storten en doen alsof de afgelopen 2 jaar slechts een vreselijke nachtmerrie waren geweest. Maar het gekwetste deel, het deel dat al die nachten alleen had gehuild, kon het niet zomaar vergeten. David, het is niet zo simpel. Je hebt me bedrogen op het moment dat ik je het hardst nodig had. Toen mijn moeder stierf, toen ik probeerde werk en de zorg voor haar te combineren. Toen ik emotioneel kapot was, toen koos je ervoor om troost bij een ander te zoeken. David boog zijn hoofd. Ik weet het, en dat achtervolgt me elke dag. Heb je enig idee hoe het was om de zwangerschap alleen te ontdekken? Alle onderzoeken, alle controles, hem voor het eerst voelen bewegen. En niemand hebben om die vreugde mee te delen. Nee, gaf hij toe, zijn stem gebroken. Maar ik wil het weten. Ik wil dat je me alles vertelt.
elke echo, elk onderzoek, elk belangrijk moment dat ik heb gemist. Ik wil elke dag van de zwangerschap leren kennen, die ik niet met jullie heb kunnen beleven. Anne keek naar Miguel, die in de armen van zijn vader in slaap was gevallen. Er was iets diep kloppends juist aan dat beeld, alsof alle stukjes van een puzzel eindelijk op hun plaats waren gevallen. Maar dat maakte Anne meer bang dan dat het haar troostte. Ik weet niet of ik dit opnieuw kan doen, David. Ik weet niet of ik je weer kan vertrouwen. Ik begrijp het, zei hij, bukkend om Miguel op haar schoot te leggen. Maar laat me het proberen. Laat me bewijzen dat ik veranderd ben. Niet als je man, als je dat niet wilt, maar als Miguel's vader, als iemand die deel wil uitmaken van zijn leven. Anne hield haar zoon vast en voelde een volheid die ze sinds de geboorte niet meer had ervaren. Daar waren ze, de drie, zij, David en Miguel, het gezin waar ze van had gedroomd, gebroken en gerepareerd, maar toch op de een of andere manier nog steeds herkenbaar. Weet je zeker dat je dit wilt? Vader zijn is niet iets wat je in je vrije weekend doet. Het is ochtends vroeg opstaan, vieze leiers verschonen, omgaan met onverklaarbare huilbuien. Je schema opzij schuiven als hij ziek is. David glimlachte, de eerste echte glimlach die ze zag sinds hij de kamer binnenkwam. Anne, ik breng mijn leven door met het redden van mensen die ik niet eens ken. Denk je echt dat ik niet voor mijn eigen zoon zou kunnen zorgen? Anne kon een kleine glimlach niet onderdrukken. Baby's komen niet met medische handleidingen. Nee, maar ze komen met iets beters. David boog zich voorover om Miguel's gezichtje met zijn vingertop aan te raken. Ze komen met onvoorwaardelijke liefde. En ik hou al meer van deze jongen dan ik ooit dacht dat het mogelijk was om van iemand te houden. Op dat moment zag Anne meer dan de man die haar had bedrogen. Ze zag de David die ze had leren kennen op de medische faculteit. Degen die tot laat op bleef studeren om levens te redden. Ze zag de man die huilde bij het kijken van droevige films, die bloemen meenam zonder speciale reden, die haar aan het lachen maakte. Zelfs op de moeilijkste dagen. Die David was er altijd geweest, begraven onder verkeerde keuzes en niet aangepakte angsten. Er is één voorwaarde, zei ze uiteindelijk, welke dan ook. Therapie. Je moet ontdekken waarom je ons huwelijk hebt gesaboteerd. Je moet je angsten begrijpen en leren er op een gezonde manier mee om te gaan. Want ik ga niet toestaan dat Miguel opgroeit met een emotioneel instabiele vader. David knikte meteen. Ik heb al een afspraak gemaakt met een psycholoog. Eigenlijk ben ik al met therapie begonnen nadat jij verdween. Ik moest begrijpen wat er met me aan de hand was. Anne was verrast. Serieus, psycholoog Maarten de Vries. Ik kan je zijn contactgegevens geven, als je wilt controleren. Voor het eerst voelde Anne dat er misschien maar, hoop was voor hen. Niet per se als koppel, maar als mensen die een diepe liefde deelden. En er is nog iets, vervolgde ze. Ik ben ook veranderd in deze 2 jaar. Ik ben niet meer die onzeker vrouw die jouw goedkeuring nodig had om beslissingen te nemen. Ik heb geleerd om alleen te leven, mezelf te onderhouden, op mezelf te vertrouwen. Als je deel wilt uitmaken van ons leven, zul je de persoon moeten respecteren waarin ik ben veranderd. David keek haar aan met een bewondering die Anne al jaren niet meer had gezien. Ik heb altijd geweten dat je sterk was. Misschien voelde ik me daardoor geïntimideerd. En daarom zocht ik iemand die me superieur liet voelen. Maar nu zie ik dat jouw kracht een van de mooiste dingen aan je is. En ik wil ervan leren niet me erdoor bedreigd voelen.
Anne voelde tranen over haar wangen stromen. Het waren geen tranen van verdriet, maar van een diepe opluchting die ze niet wist dat ze droeg. 2 jaar lang had ze een versie van David in haar hoofd gecreëerd. Een schurk die haar koud had verraden. Maar de man tegenover haar was complexer, menselijker, gebroken en daardoor misschien wel realistischer. Anne, zei David, opstaand van zijn stoel. Ik weet dat het te vroeg is om over vergeving te spreken. Ik weet dat het te vroeg is voor iets anders dan leren om samen ouders te zijn. Maar ik wil dat je weet dat ik de rest van mijn leven zal proberen een tweede kans te verdienen. Hij liep naar de deur, stopt voordat hij naar buiten ging. Ik ga verlof aanvragen in het ziekenhuis. Ik wil hier de komende dagen bij jullie blijven, leren voor Miguel, zorgen, je helpen herstellen. Als je het toestaat. Anne keek naar Miguel, die sliep in haar armen, daarna naar David, die bij de deur stond. Er was zoveel angst om hem te laten blijven, angst om weer pijn te lijden, angst om te vertrouwen en weer verraden te worden. Maar er was ook een diepe uitputting van het alleen dragen van alles. En een klein stemmetje in haar hart dat fluisterde dat ze misschien maar een weg terug naar elkaar konden vinden. Je mag blijven, zei ze zachtjes. Maar slapen op de fauteuil. En dit betekent niet dat wij weer samen zijn. David glimlachte en deze keer zag Anne tranen van verlichting in zijn ogen. Dank je wel, fluisterde hij, voordat hij naar buiten ging om kussens te halen op de afdeling. Anne bleef alleen achter met Miguel, kijkend naar het perfecte gezichtje van haar zoon. Welkom in de wereld, kleine, fluisterde ze, zijn voorhoofd kussend. Je verhaal is pas begonnen, en ik beloof je dat het mooi zal zijn, wat er ook gebeurt. Die nacht kon Anne nauwelijks slapen, niet vanwege de pijn na de operatie, of de zorg voor Miguel, maar omdat ze alles aan het verwerken was, wat er gebeurd was. In 24 uur was haar leven volledig veranderd. Ze was niet meer alleen in het kraamhuis. David was er ongemakkelijk slapend in de fauteuil, wakker wordend bij elk gemurmel van Miguel. Ze observeerde hem tijdens de eerste voedingen in de vroege ochtend. David stond automatisch op als Miguel huilde, hielp met de houding, sprak zachtjes tegen zijn zoon. Terwijl Anne borstvoeding gaf. Er was een natuurlijkheid in zijn bewegingen die haar verbaasde, alsof hij geboren was om vader te zijn. De volgende ochtend kwam een verpleegster binnen met het ontbijt en glimlachte toen ze de scène zag. David, die Miguel vasthield. Terwijl Anne at, de drie vormden een familiekader dat leek te zijn, geschilderd, lang voordat er sprake was van verraad, van pijn. Wat een mooi gezin, merkte de verpleegster op. Is het jullie eerste kind? Anne en David keken elkaar aan. Hoe uit te leggen dat ja het hun eerste kind was, maar ze niet precies een gezin waren. Dat ze 2 jaar uit elkaar waren geweest. Dat ze pas uren eerder over het vaderschap had gehoord. Ja, antwoordde David eenvoudig, en Anne corrigeerde hem niet. Later, toen ze alleen waren, stelde Anne eindelijk de vraag die haar kwelde. Wat is er met Iris gebeurd? David keek uit het raam voordat hij antwoordde. Zij is naar Amsterdam verhuisd vlak nadat wij uit elkaar gingen. Ik hoorde dat ze vorig jaar is getrouwd. Hij draaide zich naar Anne toe. Anne, ik moet je laten weten dat ik Iris nooit heb liefgehad. Nooit, geen seconde. Zij was een vlucht uit de realiteit. Een lafhartige manier om te voorkomen dat ik met mijn problemen omging. Dat maakt het erger, niet beter,
zei Anne. Het betekent dat je ons huwelijk hebt weggegooid voor iets dat helemaal niets voor je betekende. Ik weet het. En ik haat mezelf er elke dag voor. Anne knikte langzaam. Op de een of andere manier begon de brutale eerlijkheid van David, de woede die ze zo lang had gekoesterd, af te breken. Niet omdat ze hem vergeeft, nog niet, maar omdat ze eindelijk begreep dat hij niet het monster was dat ze zich had voorgesteld. Het was gewoon een man die een vreselijke fout had gemaakt in een moment van zwakte. Tijdens de 3 dagen die volgden in het ziekenhuis zag Anne een geleidelijke verandering plaatsvinden, niet alleen bij zichzelf, maar vooral bij David. Hij leerde leers verschonen met de vastberadenheid van iemand die studeerde voor een cruciaal examen. Hij leerde de schema's van Miguel uit het hoofd, de verschillende soorten huilgeluiden, de precieze manier om hem vast te houden, zodat hij stopte met brullen. De avond voor het ontslag uit het ziekenhuis werd Anne wakker en vond David rechtop naast het wiegje staan, gewoon naar de slapende Miguel te kijken. Er hing iets zo teder in de scène dat ze deed alsof ze sliep, om het moment niet te onderbreken. Weet je, Miguel, fluisterde David tegen zijn zoon. Ik heb alles verpest met je moeder. Ik heb verschrikkelijke keuzes gemaakt, die ons bijna allebei hebben gekost. Maar ik beloof dat ik de rest van mijn leven zal besteden aan het goedmaken. Ik zal de vader zijn die je verdient, zelfs als je moeder me nooit helemaal vergeeft. Klaar, kondigde David aan de autodeur dichtdoend. Ons eerste officiële avontuur als gezin. Onze tweede kans als gezin, corrigeerde Anne, en voor het eerst klonk het woord gezin echt op haar lippen. Terwijl ze door de Amsterdamse straten reden, Miguel, vredig slapend op de achterbank, keek Anne door het raam en zag de wereld met nieuwe ogen. Het was niet het sprookjesachtige happy end, het was iets echter en waardevoller. Het was een bewust nieuw begin, een dagelijkse keuze om iets moois te bouwen op de puinhopen van iets wat verloren was gegaan. De klok op het dashboard wees 12 uur aan toen ze bij het restaurant aankwamen. Anne glimlachte, herinnerend aan het feit dat alles was begonnen in een vroege ochtend met pijn en angst. Nieuw in het middagzonlicht, met Miguel in haar armen en David naast haar, begreep ze eindelijk dat het soms nodig is dat alles volledig instort om iets echt stevigs te kunnen bouwen. En voor het eerst in jaren keek Anne aandreed, want ze had besloten haar achternaam te houden, met oprechte hoop naar de toekomst, wetende dat sommige liefdesverhalen te mooi zijn om bij de eerste poging te eindigen, en dat de beste nieuwe beginselen niet voortkomen uit de afwezigheid van littekens, maar uit de wijsheid die ze met zich meebrengen.